Ja, daar zijn we als familie natuurlijk niet blij mee. We dachten dat we het allemaal al achter de rug hadden hier bij de rechtbank. En nou ja, misschien moet het toch allemaal over. Wat zou dat voor u betekenen? Nou ja, dat we ons weer moeten opladen voor eigenlijk een herhaling van wat we al gehad hebben. Nou ja, ik kijk inderdaad wel vanop dat hij niet op geanticipeerd is. Ik hoor vandaag eigenlijk al dat een mogelijkheid al een tijdje in de lucht hing dat de jongste rechter met sabbatical ging. Dan vind ik het vreemd dat er niet op geanticipeerd is, inderdaad bijvoorbeeld met de vierde rechter. Of dat ze zeggen, nou voor de zekerheid maken we maar gebruik van een andere jongste rechter. In zo'n grote zaak kan natuurlijk van alles voorvallen, waardoor bijvoorbeeld een zaak wordt uitgesteld of waar dingen toch anders lopen dan men plant of verwacht. Ik ben er wel een beetje verontwaardigd over dat hier niet op geanticipeerd is. En dan druk ik mij nog vrij mild uit. In deze zaak echt anders moet.